Goeie en welkom bij Noorderwind. De eerste uitsturing van een nagelnij seizoen van dit muzikale dwarsplein van Friesland. Je hoort bij optredens van Hanne Hoogstein, Adrie de Boer, Big Beef Sauce en Papa J en de Holy Rollers. Ja, toffe band. Ze hebben hun trein. Ze komen uit Drachten. Wij bestellen weer een tientje. En ik moet zeggen, dit is de tweede keer dat we ze in de studio hebben. En Papa J en de Holy Rollers. Alleen de namen van de band vind ik al fantastisch. Een tijdje geleden hebben ze hun eerste album al uitgebracht. Coming Soon heette die. En hun nieuwste album, binnen een paar dagen, staat die online. De praten we straks over. Wat zijn ik nog plan met een festival. Dus wij horen we een reden nog om deze toffe band uit te nodigen. Sterker, ze bent nog een keer. Live in Noorderwien. Check out my drummer.
Papa J en de Holy Rollers. Klinkt lekker internationaal. En gewoon Utrecht bij. Goed, straks praten wij met de man met je trein binnen. Mooi in pak ik nog trouwens. Dus ze hadden zich direct nog speciaal opgekleed. Ja, we gaan wel los met het nieuwe seizoen. Noordwien, elke mensen dus op televisie. De werkdagen ben we er tussen seizoen op de radio. En natuurlijk op de verschillende internetplatforms. Waaronder YouTube en Facebook en Instagram en TikTok. En zo kijk ik nog wel even terug in. Goed, waar het op internet ook geweldig doet, is Hanna Hoogsteen. Ze is al eens een keer hier west. Ze had het heel goed in bij Liet en bij de Kleine Prijs van Friesland. Ze had een album uit. Er zit een bijzonder verhaal in. Nou goed, dat kan ze zelf beter vertellen. Want dit is Hanna Hoogsteen, want ik haar opzocht in haar eigen studio in een Lieds Friesk dorpje. Hi, ik ben Hanna Hoogsteen en mijn nieuwe album leeft op het tweede gezicht, dus krijgt dit. Ik lees jij om, als het mij op is de vraag zelfs. Kinderen op hoofd, hoe stil van mij wezen. Het is al begonnen toen ik Marty me liet. In 2024. Toen ergens in mei kwam dus bij me op Facebook berichtje van... Hey, was dit ik omhoorden? Ze van, ja, prima. Ja. En toen had ik een vestje beschreven. En het werd heel goed ontvangen. En toen vregen mensen van... Nou, je wil wat meer Friese muziek aan. Wil bij meer met dan. En toen werd het idee dat het eerst een EP zou worden. Een heel mooi liefdesverhaaltje. Toen ik met een relatie, dacht ik van nou, dan mag ik dat kant er ik maar één bij zetten. Dus uiteindelijk is het een heel album voor eigenlijk het traject van een relatie. Hoe het zit vol met pieken en dalen. En ja, daar is dat eigenlijk begonnen. Zo is dat hele project vastzetten. En is het één groot verhaal worden. Ik weet het al zo zeker, ja, de tijd die komt wat vlug. Maar als wij eens samen lezen, weet ik zeker. De tijd kan mij niet schelen, als het fijn viel, is het goed. Ik al ben ik nou verlegen, weet ik zeker, ja. De manier waarop ik scroll is altijd gewoon eerst de tekst. Ik ben meer een lyricist en bij mij scroll ik gewoon het fijnst. Dus eerst tekst, wat wil ik vertellen, dat duidelijk op papier krijgen. Ik sinds het album een heel verhaal is. Dus omdat het album dan een heel verhaal is, wil ik dat die verhaallijn duidelijk is. Dus het begint bij de crush, dan wil je wat meer, relatie, et cetera. Dus dan laat het verhaallijn echt zo duidelijk wezen. Nou ja, dan begin ik bij de instrumentaal, melodie, tekst eronder plakken. En zo schreeuw ik mijn versjes. Dat is waar. Ik weet het al zo zeker, ja, de tijd die komt wat vlug. Maar als wij eens samen lezen, weet ik zeker. De tijd kan mij niks schelen, als het fijn viel, is het goed. En ik, wat ben ik nou verlegen, weet ik zeker, ja. Die liefste, ja, die liefste. Nou, in het origineel weer natuurlijk altijd als een beetje een liefdes-EP bedoeld. Dus weer bedoeld, het is iets heel leers, als een soort van cadeautje van nou, mijn ex. Maar, en dat ik dat was zo Jan toen wij hier samen in. En dus het weer heel lieds gebeurt, en die schattig, maar soms wat synthesizer en soms wat dingetjes ertussen. Maar ja, elke keer als er dan iets van problemen in of iets waar ik me net goed bij vielde, dan pakte ik toch weer het keyboard erbij, want dan kon ik toch wel wat dipper, wat verdrietiger daarin scrollen. En uiteindelijk is dat, het is de bedoeling dat het schattig en leerlijk is, maar uiteindelijk is het toch dat realistische platen van mensen laten zien van, er zit heel veel pieken en dalen in en het is goed, en als het fout, dan is het goed, en als het fout. En de bedoeling is gewoon dat je er doorheen vlucht als je baarden en dat is lezen. Ja. Maar ja, uiteindelijk is het dan met het keyboard toch wat die chippere kant op gaan. En daar ben ik eigenlijk ook heel blij mee. Dat ik dat het hele traject voor het album heb kunnen laten zien. Net alleen via het verhaal, maar ik via instrumentaal. En dan ben ik natuurlijk net iemand die heel erg goed is in muziektheorie. Ik moet het les doen freestylen waar ik me goed beviel. Dus ik ben hier een beetje in dat gevoel zitten goed schreeuwen. En ik heb een hele lieve producer, Joep Mens, en die regelde dat van, oh, dat is deze viool en deze contrabas. En dan kun je dat vooral in onder. En die had dat heel kruts en bombastisch maken. Nou ja, en dan zelf wat koortje eronder en weer en daar hem schreeuwen. En ja, op dat manier is het instrumentaal dat bij mij komt. Einstein in mijn vrij, als doe ik zelfs van. Plakje Einstein in mijn vrij, als doe ik zelfs van mij.
Leefde op het tweede gezicht. Ja, mooie titel van het album van Hanna Hoogsteen. Jong talent, broek de Friese taal. Ja, wat ken je er wel mee? Een ukulele en een piano. Dat heel soort dingen. Ja, dat ken mijn Borman ook zeggen. Adrie de Boer, die gaat aan ik weer optreden. Net met ukulele, maar wel achter de piano, maar ik de vleugel. Adrie, mooi is de best. We moeten even twee zaken hoe 2 aangezet op Skimmerjoen. En deze, dames en heren, ja, we gaan een soort preview voor altijd. Geen album, maar een EP. Komt haast uit. Ja, EP is 12 september komt er beschikbaar. Dan heb ik een CD-presentatie, EP-presentatie in de boskip van Beese Zwerg. Ja. En dan ging ik met Gerrit, maar natuurlijk met Sido, mijn compaan, gingen wij daar een programma doen. En dan kregen we even aan dat voor het EP'tje. Ja. Zo'n CD-presentatie, concert is het eigenlijk, wordt een promotieconcert. Je hebt er even bij, hè? Ja, zeker. En 12 september is iedereen naar welkom natuurlijk. Valt de media, komt er wel op te stingen nog. En dat wordt wel leuk. En dan geven we alle keer nieuwe noemers doen. Van het tweede programma De Boersjong Meerbos. Combineren met de mooiste uit het vorige programma. Zeg maar, hè. Heid zit er natuurlijk weer in. En ja, genoeg hele mooi. In mijn holle komt er ook weer in voor. En ze hebben een radio. Maar er zit een peer op het nieuwe album die in het vorige programma zitten. Maar ik ben splinternijen. Ik eentje met Stef Bos en Jacques-Paul Joosten. Wij vliegen hier in de Skanse. Ons programma die 3 mannen in hun moedertaal. Ja. En een fest heen maken. Mochten de compositie van mij. En Stef, Jacques-Paul en ik in ons eigen memmentaal een stukje inzongen en skreunde zich. En dan zit ik op EP. Neem je letterlijk de studio met zijn trein in West? Of ja. Neemt hij dat dan in zijn eigen studio op? In dit geval had hij net in Zuid-Afrika die in de tekst maar letter. Nou ja, het is een reiziger, hè? Ja, hij weer nou toevallig moest er in december in Snet spelen. En toen is er middags het gecombineerd. Middags is er in de studio bij Reduzum. Een prachtig mooie middag. En verbaasd heel mooie laagje van Friesland. Maar hij had zijn ding daarin. En zei, zie maar wat je ermee kan doen. En uiteindelijk hebben we natuurlijk het mixen en het eindresultaat in Miguel leden. En hij wie zeer verguld. Alles bij elkaar. Het is wel een heel bijzonder verhaal worden met Stef Bos. Ja. He, sowieso had je in je, zijn muziekbroeken en je had een contact mee, dat is al wat, maar hij is echt belutsen. Hij komt je gist met hem de studio in, hij reageert, je maakt contact. Ja. Dat is ongelooflijk eigenlijk, hè? Ja, de contact ben natuurlijk net altijd makkelijk om contact te krijgen, maar het gewoon natuurlijk heel oorsdrok als ik. En het, als je zijn agenda zo, dan was bijvoorbeeld al hartstikke wurg. Ja. Maar goed, hij doet er heel snel dingen bij televisie en radio en tv-programma's natuurlijk nog. En dus ja, het is een heel moeilijke om bij hem te komen. Ja. Maar als we dan contact hebben, is het supergoed. Nou, dan had je wel uithalen wat erin ziet. Ja, zeker weten. En en ik maar echt, wat er zei dat meer tegenwoordig hoe dit album ik van, hij vindt het fantastisch. Dus, en gewoon nog eens vind dat ik, eerlijk, vind het mooier dan dat Saarheid betaalt hier. Nou, dat vind ik natuurlijk nog mooier dan te jaren. Mooier compliment is in te krijgen. 12 september komt hij uit. Dan geven wij hem natuurlijk wel op de radio draaien, maar dan komt dus de presentatie. Hoe een paar dagen has Skimmerjoen? Ja, Skimmerjoen, daar heb ik een voorstel in, want de oprichter van Skimmerjoen, dat is al, ik weet niet meer welke hier weer ergens in de 80 en 90 jaren. Sikke Marines, die is een kameraad en een oud collega van mij, die heeft mij ooit ontvrieskjong gekregen door middels van een musical die we schreeuwen op Bonnerood in Beetse Zwerg. En de Bleun Vestjes van die had hij toen oorzet naar de algemene liefdestaal en dergelijke. En kritische taal. En toen ben ik voor het eerst op het Showfestival spelen gegaan. Trots zeker zijn teksten. Maar zeker verliezen hier plotseling verstaan. En ik hier het idee om, want ik broek gewoon vestjes van hem, waaronder Nije Tieren, die ik nou speel zelf. Die had hij schreeuwen, toen ben ik toen twaalf mee worden op de allereerste leereditie. Okay. Dat toen in Engeland heb ik het jongen mochten en bij Hessel van der Kooi in de studio opname. En zeker weer toen ik in de cel. Maar goed, dat we in 1991 wie dat al de eerste hechtepunten in de Friestalige muziek. Toen zit ik het correct voor jou hierin. En ik heb nou betocht om een soort orde om het sikken en zijn teksten vooral te brengen. Versen die ik ooit op muziek zet heb van hem, die ging te doen. Ja, dus dat wordt niet horen alleen maar Sikke Marines teksten op muziek van Adrie de Boer. Oh, wel een bijzonder verhaal. Ja, heel bijzonder, ja. En dat is 4 september Skimmerjoen, Vreetjoen. Daar kun je nog heen bij elkaar bestellen, maar daar kun je nog heen. En waar is het ook? In Nijbeets, in Damshoes, in het Lofmuseum. En ik speel in het Haardgebouw. Now we're talking. Zet in de agenda. Net stenen maar erin. Nou ja, in dit geval is het Adrie 2 keer treffen. En dan ook nog bij de CD-presentatie. De EP is haast uit. Dus we gooien hem op de hichte. En we laten hem net gaan voordat hij natuurlijk direct spelen had. Dus Adrie de Boer, live in Noorderwien.
show die voor mij, mij mijn eigen dicht. Ik ken de vielen, mij mijn het op slot. Ik jij die praten, maar dat bist er net. Nee, dat bist er net. En ik viel me verlen om die te verliezen. Door mij er net voorgaan, want ik kan hij net missen. Ik kan hij net missen. Droog de wien, droog een rijnbui. De dwest droog innen, droog de stwarm. Als zit alles mij tjin droog dij. Ben ik niet alleen. Ik viel die naast mij, want naast op strieten kan ik vergeten wat mijn eigen der lezen litten. Doormasteren zwitten. En ik wil me verliezen in de roes van een winter. En ik zou razen wollen, maar ik ken hij Ruud's jongen. Ik ken hij Ruud's jongen. Droog de wien, droog een rijnbui. De dwest droog innen, droog de stwarm. Al zit alles bij het zin droog dij. Ben ik niet alleen. Droog een zee van afstand, droog een bos van schaden. Droog een land van stilte, droog leegte oerladen. Droog de wien, droog een rijnbui. De dwest droog innen, droog de stwarm. Al zit alles met zin droog dij. Ben ik niet alleen. Als het een beetje tijd van mij, dan zong ik de wraad in het nij. Als het een beetje tijd van mij, dan zong ik de wraad in het nij. Witte vogels, loft in blauw, nee en een nog een mees in het nauw. Leeuw mijn Mart de zacht saffier, als ze dreven die een keer weer. Luchtje donne jesterijn, komt een nije tijd doorheen. Hier strielen skine bier, de nacht werd waai het juster vier. Luchtje donne jesterijn, komt dus nije hoop op vlijn. Witte vogels in een vee, maakt je nije tijden ree. Luchtje donne jesterijn, vogels vliegen oer Berlijn. Witte vogels king in Grees, nee de wetten van een mees. Wil ze alle willen ha, vliegen ze op Rusland af.
Petersburg, het Redeplein. Alles wordt toch haar bevlijn. Het liep begonnen in een ei, s'avonds als de wacht ons zijn. Overal wordt het lichtskindij, vogels wiezen us de wei. In een mantiet zonder zwet, hoe valt de wraad het nije wut? Alle meisken maaien waar, meidje joet dezelfde kar. Hast een beetje tijd van mij, dan zong ik een lied voor dig. Hast een beetje tijd voor mij, dan zong ik de wraad in de nij. Ja, je hebt zo nog steeds naar Noorderwien. Ja, we zijn er weer. Een nagelnice seizoen dus. En wat ik heel blij van weer is de band die helemaal even jongens. We kijken, dan gaan we even mee praten. We krijgen nog volle meer live nummers van Papa J en de Holy Rollers. Het is al een familie van elkaar. Er zitten 2 broers in. Huiskeer me vraag, waar ben je de broers van? Ik verklap het in ieder geval net. De jongens ben al eens een keer eerder te gast geweest. Ik ben heel actief. Maak mooie clips, daar is ik er maar even bij. En op 4 september, dat duurt het net zo lang. Heel kwart trouwens, komt hun nieuwste album uit. Het is het 2e album trouwens. Jongens, welkom, hoe is het? Dank u wel. Ja, goed. Ja. Druk, maar goed. Ja, Ja, de afrondende fase nemen ze dat, hè? ja inderdaad. Alle foto's, meidje, alles uploaden. Ja, wie is het get? Het is een gekkenhuis. Ja. Oké. Hey, toch even het verhaal voor de mensen die hem net zo goed kennen. Per Vlien ben je mij bij elkaar kwam om deze banddel te zetten. Met welk idee eigenlijk? Ja, nou, ja, mijn broer die ziet al wie die heel bij bands bezig. En uiteindelijk, dat rond steeds maar stuk. Nou, uiteindelijk kwam zijn neef die kwam terug weer in Drachten. Zei van, nou ja, Erik had lang drumd. Ik kan altijd nog een keer vreden. Nou, Erik hoorde vliegen van, hey, was eens een keer drummen bij de band. Ja. Zei, ja, graag. Nou ja, en zo inmiddels, we hebben begonnen met dat project. En dat is dit weer. Ja, wie het vond duidelijk dat dit ook de stijl worden moest? Nou, die eerst wel even muziekje. Maar uiteindelijk ben we wel hier vrij gauw op de elkaar. Want meestal zien was iets van, hey, dit is oors, het valt op. Dat is helemaal een belangrijk. Ja, het eerste wat ik jaren weer een fantastische demo. Ik denk, ja, lekker. Sleazy, gitaar. Zit ik wel een laag humor nog wat onder. Van alles wordt een beetje. Ja, dat mat er dik bovenop lezen. Het is wat Lennart zei, dus wie bij Bielke kwam. En ik hier de hoop een beetje op, jong. Maar ik dacht, Lennart zei, nou, Erik is terug. Lid op Bergen, maar Erik is van oorsprong een metaldrummer. Ja. Dus ik dacht, nou, die is er ook nooit wollen. Maar die zei, nou, laten we eens een keer aan. Zo gezegd, zo gedaan. En toen hier ik al wat noemers lissen. De oerige hebben we toen makken. En dat is 22 wie dat, inderdaad. Nou, toen hebben we eigenlijk, omdat we deze bezetting hier in één keer inspiratie, ideeën. Dus hebben we de EP van Uurs Rik achterom gegooid. Met 4 noemers. Ja, en nou toch we 4 noemers, sorry. Ja. Sorry. Maar het leidt op een plank en op de drom een lijstje, dan maak je de noemers hoor. Ja. Dus dat er komt 4 september, cancelled uit, inderdaad. Maar 59 noemers. Ja, fantastisch. Geef aan even hoe we praten. En toch even de namen van de band. Wie heeft hem bedacht? Meneer daar. Wist u dat? Ja, dat klopt. Ja. Is een pilsje te volop of zo? Nee, ik ken heel goed uitleggen waarom. Ja. Wat Lennart zei, ik ga in volle band zitten en het wie altijd. Ik ben een oorsprong bassist. Op een gegeven moment ga ik gitaar spelen, want ik kwam er net uit mijn oren meesten, net de nadelen van. Maar ja, in open G, lekker makkelijk. Als ik sta door, dan klopt het. Ja. Noemers screwen. En toen dacht ik, ja, dan is die in een band. Maar dan op een gegeven moment gaan mensen haar meningen en die willen wat veroordelen. En ik denk, vloeiende. Toen dacht ik, wist wat, ik neem mezelf Papa J. Dan schreeuw ik alle muziek van mezelf. Ja. En waar er dan bij komt, dat we de Holy Rollers. Uiteindelijk hier ik kleer mij, hier ik alles al op zolder staan. Ik wie er echt kleer mij. En zat we aan de wie eigenlijk op de valreep Bielko kwam. Ja. Dus dit ben nou de Holy Rollers inderdaad. Ja. Ja, ik vind het toffe band. Kom aan, waarom voor het nieuwste album? Ik wil even naar de drummer. Van origine, dus een metal drummer. Jazeker. Hij is nog steeds dubbele bass of net? Die ligt een beetje stof te happen op mijn kast. Ja. Maar nee, inderdaad. Het is...
ik overweeg om hem weer terug te brengen hier naartoe. Maar dat Fransje spelen dan op een gegeven moment. Dus in die zin is het misschien verstandig als ik gewoon bij single pedals hou. Ja. Wat is het grote verschil met en in een metalband drum en deze band qua stijl? Dit is wat frivoler, had ik het idee. Ja, hè? klopt. Metal is echt recht door recht aan. Hoeft niet altijd, kan ook heel progressief wezen. Ja. Maar in het algemeen dan, dit heeft meer funk, het heeft meer soul. Ja, precies. Er zit even iets meer... Ja, we hebben zelfs elementen van disco. Dus ik vind het ook gewoon heel leuk om te spelen. Dus in die zin, geweldig. Is wat bij de heren opzitten? Ja, joh, Je bent neef officieel. Ja, klopt. Ik ben een neef, maar... It's all in the family. Maar... Ja, klopt. Het zijn echt toppers. Dus in die zin, ik heb het echt getroffen met ze. Geweldig, ja. En waar had de dresscode betocht? Want je bent mooi in het zwart. Dat was ik. Oké. Dus ik dacht op een gegeven moment, we hebben een soort van uniformiteit nodig op het podium. Ja. En dat werd dit. En aangezien we Holy Rollers heten, denk ik van, nou, dan doen we deze er ook maar bij. Ja. Dus die van mij zitten nog, joh? Ja, oké. Ja. Heilige band gewoon. Fantastisch, goed. Ja, album is haast uit, jongens. Zijn ze het alleen 15 nummers? Ja. Wat is het verhaal van de plaat? Ben je gewoon lekker staan in en spelen? Of hebben er heel lang aan werken? Nee, toen ik zelf muziek maken, hier een projectje dat heet de Super Love Juice. Daar ga ik wat disco-funk nummers meeskreun. Voor mezelf, nooit überhaupt. Dus dat leerde ik op een gegeven moment zien met oefenen. En ik leerde het jaren. En Erik Lennart zitten van, ja, dit is ik wel heel vet. Nou, maar dat wie maar meerdere gitaristen, tenminste een gitaar erin. Dus die zijn dat maar we dan een beetje verhoren. En daar ga ik persoonlijk al een hekel om, want het is van mij. En dat moet aanbloeien. Maar omdat het familie is, ik zit van dat is voor Iepen. De kist wordt haar. Nou, ik ken weinig hij, maar omdat het familie is, dan gaat het wel. Dus met de input van hun hebben we dit uitgebracht. En het is inderdaad, het is wat meer, het is eigenlijk de rock die nou jet haast. Maar Hot Tub wat we spelen, dat is een dat is een beetje die disco-invloed erin. Deader Than Disco zit erop. Noemen dat het You. Dat ben al je een beetje funk, disco. Ja, dat zit er wel in. En voor de rest nog lekker rammen. Dus lekker. Goed, de plaat is haast uit. Maar, maar daar ook nog even een verhaal dan. Van een feestje. Maar wacht even, ik ga even... Ja, er zijn een paar affiches bij. Die mag ik even chillen. Dit is een prachtige opmaak trouwens. Heb je hetzelfde in of weer de AI trouwens? Erik, is het AI of hebben we hetzelfde in? Dubbel. Vertel me even, wat is dit voor feestje? Een Papa J-fest. We zijn gigantische promotors van eigen originele bands. Nou, je had Dan en de Middleman hier al een paar keer gehad, denk ik. Wie toch van, het is lastig om ertussen te komen met coverbands, tributebands. Wie willen wat oprichten? Begangersgrap voor originele bands. Eerlijk zei, waarom doen we het niet gewoon? Nou, een beetje roontje in werd, hoe we zo kennen. Lennart en ik komen oorspronkelijk uit Boeleslenen. We dachten, hey, de ene buurt hast, Houter Hagen, daar is de Heugte. Dus in november, Papa J-fest. Dat hebben we georganiseerd. Ben we nou druk bezig om te plannen. Mij, Joey en de Cliffhangers, Dan de Middleman en Shorty en de Bap Scissors. Als een van die mensen die nog net hast gaan, dan mag er hem achterom, want die ben fantastisch. Alle je. En met opener... Normaal is de organisator is dan de hoofdwerk, maar wie toch dat is net cool. Dus wie bent voorprogramma met Papa J en de Holy Rollers. En daarna gaan Joey en de Cliffhangers los, Dan de Middleman en Shorty en de Bap Scissors. Dus dat is een mooi feest, ja. Net stillen maar daarheen. Hier voor de los die het kistelij mooi aan het bier. Wat zei? De Nike is mooi aan het bier. Oh ja, nou inderdaad. Ja, heel goed. Heel mooi. Nogmaals, net stillen dus een heel tof festival en een toffe plaats. En dit ben ik gelukkig, you het live in deze studio. Ben ik heel blij mee. Papa J en de Holy Rollers.
Toffe band, Papa J en de Holy Rollers. Ze komen dus uit Drachtenwijk. Het album is hoe 2 dagen online. En ik moet zeggen, ik hou wat dingen uit. Ja, natuurlijk, altijd is het smaak. Maar ik vind het wel fantastisch. Wat ik ook fantastisch vind, jonge talenten een kans aan. En de volgende gast is al eens een keer eerder geweest. Maak het te gekke hip-hop muziek. Mijn goede producer erbij overigens. En ik kom wat in de gaten op de socials. En ik zie er weer een single uitkomen. En dan doet hij mij aan de kleine prijs van Friesland. Die hij vervolgens wint. Dag Stefan. Ja, maar dat is een Big Beef Sauce eigenlijk, hè? Goedemiddag, inderdaad, ja, Big Beef Saus, Stefan de Vries. Het is maar net hoe je me wil noemen. Ja. Alleen als je de muziek wil vinden online, dan moet je wel Big Beef Saus zoeken. Dan hoort dat om, want je hebt een beetje reclame voor die mooie muziek van die meidje. Ja, singles uit, drukte vanzelf. Je bent met projecten bezig. Je bent nog best een druk dus. Zeker. Ik vind het superleuk om te doen. Dus ik wil er zoveel mogelijk tijd in steken waar mogelijk natuurlijk. Ja. En nou doe ik dat natuurlijk al een tijdje eigenlijk zelfstandig. Of nou ja, nu niet eens meer zelfstandig. Ook natuurlijk met de producer erbij. Maar we zijn ook een collectief begonnen inderdaad met een zangeres. Die hier ook de vorige keer was. Dus voor de mensen die dat toen hebben gezien, die weten daar misschien wat van. Ja, zit wel op YouTube trouwens. Ja. Inderdaad. En ja, binnenkort is nog een groot project wat uit gaat komen. Wat we hebben gemaakt op een schrijverskamp. Maar daarover zometeen meer. Ja, wat is er nog die singles? Heeft de laatste 2 singles gebracht, zeg ik? Ja, klopt inderdaad. Ik heb de laatste single, dat was Eindstand. En daarvoor Beter Samen. En dat zijn eigenlijk ook allemaal samenwerkingen met andere mensen die wel redelijk lokaal hier bezig zijn qua hiphop. Ook wat mensen die wat verder uit de buurt liggen. Maar vooral veel samenwerking ook. Ja. Hij is toch verste producer? Nou, een vaste producer, zo wil ik het niet echt noemen. Want in principe sta ik voor open om natuurlijk met iedereen te werken. Maar ik heb gewoon een hele goede werkflow met Rick Brouwer. En dat is ook al een hele tijd lang een goede vriend van me. Dus ja, veel van de producties maken we wel samen. Als bij hem nou de kleine prijs won? Ja, klopt inderdaad. We hebben eigenlijk onszelf opgegeven als act. De act was Big Beef Saus en dan was inderdaad Rick, die was dus de DJ. Maar die was tegelijkertijd ook de backup MC. Dus die had ook een microfoon in de hand. En waar mogelijk kwam die ook op stage om eigenlijk wat extra energie in de performance toe te voegen. Je bent eigenlijk ook best wel een tijdje bezig. In die hele modus operandi, de manier waarop je met muziek bezig bent. Is dat nog wat verhoord het laatste jaar? Of zei je nee, ik ben nog steeds wel op dezelfde manier aan het werk? Nou, ik denk wel in principe op dezelfde manier, maar wel heel veel veranderd qua zelf ontwikkel je beter. Ik weet nu beter hoe een microfoon werkt. Ik begrijp beter wat voor dingen ik wil zeggen in een nummer en hoe je het moet schrijven op een manier dat het misschien technisch juist is. En ik denk dat tegelijkertijd zijn al die jongens met produceren ook beter geworden. Ja. Het is nog wel hetzelfde, maar het is allemaal gewoon, daar zit wat progressie in mijn ogen. Ja. De hip-hop. Hij heeft nog contact met hip-hoppers uit heel Friesland, uit de rest van het land of zo. Hoe werkt dat wereldje? Ja, ik denk wel. Het is heel veel ons kent ons natuurlijk. En ook in Friesland. Het is wel iets wereldcheck, hè? Klopt, inderdaad. En dat is inderdaad binnen Friesland. Ik heb wel op een gegeven moment een keer meegemaakt. Toen ben ik naar een schrijverskamp toe geweest. Daar waren iets van 60 artiesten, een heleboel dus. En die waren eigenlijk verdeeld over het hele land. Maar dan ook een stukje België erbij. En daar heb ik wel heel veel artiesten ook leren kennen die niet uit Friesland komen. En door dat soort dingen te doen, dan leer je wel echt meer mensen kennen. En dat merk ik nu ook dat dat heel mooi is bij het doen van samenwerkingen. En dat eigenlijk de opties voor iedereen op die manier eigenlijk meer worden. Ja, want leven ook wel eens hip-hop. Wij zijn natuurlijk traditioneel opgegroeid met de folk en de blues en nemen al die genres maar op. Maar hip-hop is een hele grote wereld worden, hè? Ze staan dus zo'n global. Klopt. Volgens mij zelfs een tijdje het grootste muziekgenre ter wereld. Ik weet niet of dat volledig klopt, maar volgens mij... Nee, maar het zei wel iets hoe het zich ontwikkeld had. Hè? Klopt. En ook zoveel subgenres als in... er zijn echt heel veel verschillende types hiphop. En dat vind ik ook mooi om te zien. Ik vind het super vet. Gearworking, waar ben je mee dwaande? We hebben dus, wat ik net zei, we zijn bezig geweest met een groot project. En dan ook echt eigenlijk best wel een groot project. We hebben dus een schrijverskamp georganiseerd. Wel eigenlijk voor de lokale artiesten ook. Rick die zei dan van de mensen die konden wel bij mij komen. En dan gaan we een weekend lang daar alleen maar nummers maken. Dus eigenlijk alle semi-bekende namen vanuit Leeuwarden zijn daar wel naartoe gekomen. Natuurlijk niet allemaal, maar een groot deel. Ook een paar jongens van buiten Friesland, Zwolle en in de buurt van Amsterdam nog een paar. Maar daarmee komt binnenkort een album uit. Dat album heet Exmoor Headquarters. Exmoor is natuurlijk de producer. Ja. Het is gemaakt door zijn Headquarters. Dus dat komt binnenkort uit. En vandaag is de eerste single daarvan uitgekomen. Okay. Je hebt het plan. En binnenkort nog veel meer. Zit het op Spotify, op YouTube of op andere streamingsdiensten? Ja, op alle streamingsdiensten inderdaad. En die eerste single van het album die is dus vandaag uitgekomen. Het plan heet die. En
over 2 weken komt de cijfer uit. En vervolgens dan dropt op een gegeven moment het hele album. Dus hou het in de gaten. Ja, nog één keer de naam, maar wij kunnen meestal op vinden, zeg maar. De naam van het album is Exmoor Headquarters. En dat is dus van Exmoor. En mij kun je vinden als Big Beef Saus op alle streamingsdiensten. Ja. Ik ben blij dat hij er is, want hij gaat live performen. Zeg jij dat mij artiesten, zeggen mij zulke talenten. Ben blij dat hij er is. En ik neem ook alvast Oorskier van hem. Dit weer in Noorderwien. We gaan naar de volgende aflevering. Maar nog één keer. Big Beef Sauce live in Noorderwien. Yes, dames en heren, mijn naam is Stefan de Vries, a.k.a. Big Beef Saus. Dank jullie wel, Friesland Pop, dat jullie mij hebben uitgenodigd. Dank jullie wel, Omroep Friesland. Het eerste nummer wat ik vandaag ga zingen, dat heet Alright. Geniet ervan. Ook al zie ik jou niet meer, ik ben alright. Ik zou die feeling willen voelen one time. En ik kan niet meer terug in het tikken van de tijd. Lopend op de weg, maar ik zie nog niet de tijd. Wanneer je zelf niet kan bedenken wat je moet in life, dan moet je stappen ondernemen onderweg naar huis. Maar wat is thuis als ik die feeling niet meer echt kan voelen? Ik moet het pakken, kan niet stoppen meer bij halve doelen. Zou moeten denken aan mijn fam en niet aan nieuwe schoenen. Ik heb die vragen en die stress, het kan me weinig boeien. Ik heb een mening, maar ik ga me niet met jou bemoeien. Als jij mijn back hebt, bro, dan gaan we samen. Jou niet meer, ik ben alright. Maar ik zou die feeling willen voelen one time. En ik kan niet meer terug in het tikken van de tijd. Lopend op de weg, maar ik zie nog niet de tijd. De klok die tikt 6 en mijn hoofd die begeleidt. Denkend aan jou, zit je weg uit mijn mind. Doe another search and somebody will find. Ook al zie ik jou niet meer, ik ben alright. Het is toch gek hoe het uiteindelijk gelopen is. Ik zie de foto's terug, weet dat er weer gezopen is. Ging naar je toe, maar die plank sloeg ik behoorlijk mis. Ik zie de angst en ook de lach die in je ogen zit. Moet het beseffen, dus ik luister met mijn ogen dicht. Ik zoek de vlam die energie vanuit mijn ziel geeft. Ik heb shit gezegd, maar je weet altijd wat ik real bleef. Omdat ik muziek vanuit mijn hart en uit mijn ziel schreef. Tuurlijk doe ik dom, ik weet ook dat ik als debiel leef. Balanceer de acties en dan loop ik weer stabiel, nee. Altijd ben ik aan en ik ben daar wanneer ik optreed. Ik ben van dat type die blijft gaan en niet meer op. Dan zie ik jou niet meer, ik ben alright. Maar ik zou die feeling willen voelen one time. En ik kan niet meer terug in het tikken van de tijd. Lopend op de weg, maar ik zie nog niet de tijd. De klok die tikt 6 en mijn hoofd die begeleidt. Denkend aan jou, zet je weg uit mijn mind. Doe another search and somebody will find. En ook al zie ik jou niet meer, ik ben alright. Ook al zie ik jou niet meer, ik ben alright. Ik zou die feeling willen voelen one time. En ik kan niet meer terug in het tikken van de tijd. Lopend op de weg, maar ik zie nog niet de tijd. Dames en heren, dit is Alright. Het is een Exmoor beat. Alle producties die we vandaag doen zijn een Exmoor beat. Hij kon er niet bij zijn, maar dankjewel Exmoor.